Het grootste probleem tot schalen van jezelf of je firma is heel eenvoudig. Het is zo eenvoudig als ik die vraag stel voor een groot publiek, dat iedereen roept maar van alles. Maar eigenlijk gaan ze allemaal voorbij het basis. Het meest grootste basiselement om te schalen is dat niemand je kent. En wie moeten ze kennen? De firma of jij? Jij. Jij als persoon. Jij bent de expert. Mensen zijn geïnteresseerd in jouw verhaal. Dat lost onmiddellijk de vraag op: heb je personal brand nodig versus een company brand? Ja, je hebt een personal brand nodig. Want mensen zijn geïnteresseerd in jouw verhaal en zijn geïnteresseerd in jouw expertise. En de reden waarom dat je jezelf moet schalen en die expertise bovenal is voor het volgende. Ik kom dagelijks mensen tegen die ongelooflijk goed zijn in hun vak. Maar echt belachelijk goed in hun vak. En wat gebeurt er? Dat zijn meestal freelancers of die werken in een firma. En eigenlijk, die zijn zo goed, maar de wereld weet dat niet. En als ik dan vraag, maar waarom praat je daar niet over? En waarom zet je dat niet op LinkedIn of op social? Waarom praat je die expertise? Waarom toon je die expertise niet? Ja, maar er is iemand die wel beter zal zijn. Er zal altijd wel iemand beter zijn. Maar jij zou die persoon kunnen zijn. Ik word er helemaal gek van dat die mensen hun kennis niet delen. 1, het zou de wereld een betere plaats maken. 2, het zou ongelooflijk goede business betekenen voor jou of voor je firma. Je zou enorm schaal kunnen nemen door gewoon je expertise, je mening te gaan delen. Dus het staat en valt allemaal met 1 ding. En dat ben jij.